Jongens, Jaraski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe live video hier op mijn kanaal Ras Gaming. Vandaag spelen wij een lekker team members potje op de map Nuketown. Alleen hebben wij niet zomaar een wapen in onze handen. Wat gebruiken wij? Zoals je ook kan zien, de MR6 pistol. Holy shit, de campers! De MR6 pistol is echt een super, super sterk pistooltje om te gebruiken. En dat is natuurlijk ook de reden dat ik hem vandaag... Oh, jullie zitten allemaal te campen! Holy shit! Dat is natuurlijk ook de reden waarom ik hem vandaag aan heb staan en ook vandaag lekker ga gebruiken. Dus, vind je het leuk om naar te kijken, mensen? Ram natuurlijk zo'n kijk op lijken op. Zou ik in ieder geval super, super dope vinden. En we moeten die enemies een poepje laten ruiken, maar ze zitten letterlijk. En dat zeg ik niet vaak, maar deze keer is het echt zo. Allemaal te campen. Hij bleef namelijk gewoon op zijn plekje zitten. Daarom wist ik nog dat hij er zat. Holy shit, jongen. Dan maak je niet vaak mee dat echt een heel team op zijn... Oh, dat is teammate. Dat echt een heel team op zijn plek blijft zitten. Hij zit hier beneden. Maar ja, als niemand de kilt, dan blijft hij lekker zitten, hè. We moeten wel door zijn kopje heen rammen. Dat is ook een enemy. Teammate, je staat naast iemand, vriend. Nee, de MR6 is denk ik wel een van de sterkste pistols in Black Ops 3. Sowieso natuurlijk. En ik gebruik de UAV, de Talon en de Hater als scorestreaks. En ik moet gewoon iedereen die ik tegenkom door zijn kopje heen knallen, man. Dus ook als ik twee mensen tegenkom, moet ik ze alle twee door een kopje heen knallen. Maar dat is toch nog op zich al lastig, omdat het natuurlijk wel een pistooltje is en blijft. Dus elke keer als je ook schiet, moet je opnieuw je schietknopje indrukken. En heel veel mensen vragen altijd aan mij van, Jan, hoe schiet jij? Maar ik schiet sowieso op de PlayStation 4. Schiet ik met L1 en R1. Het staat normaal gesproken op je L2 en R2. Maar puur gewoon omdat ik heel snel altijd wil schieten met mijn... pistooltjes of met semi-automatische wapens, heb ik het verwisseld naar mijn L1 en R1. Puur gewoon omdat je dan dus sneller kan schieten en sneller de kogels uit je wapen kan krijgen als je met L2 en R2 schiet. Dus je kan het omwisselen, staat gewoon bij je opties aangegeven. En ik vind dat zelf persoonlijk iets chiller. Zo jongen, dat was geluk hoor. Dat was heel erg geluk dat ik die kill nog had. Maar gelukkig heb je altijd nodig. Hij gaat dood, hij gaat dood, hij gaat dood. Dank je. Zag ik wel aankomen, puur omdat hij in die straal natuurlijk ging staan. En Hater is binnen. De Talon ook. Let's go, jongen. Die Tempest is ook zo'n fijne specialist. Nog steeds gewoon om te gebruiken, jongen. Dan kan je zeggen, echt gewoon neer mee maaien. Dat is niet gezond. Dank je wel, Talon. Talon is en blijft ook een beest van een scorester die komt te gebruiken. Dus hey, het gaat toppie, jongen. Span achter me nu. Kan je gewoon mooi zien aan die Hater natuurlijk. Hij is wel boven. Teammate pakt hem denk ik op. Nee. Lekker, dan hebben wij hem. Toppie. Oh, Talon is wel kapot. Nou, dat is niet zo erg. Lekker hoor, jongen. Lekker hoor, teammates. Het maakt me niet heel veel uit natuurlijk of gekillstuurd wordt. Het is wel jammer, zoals jullie weten. Maar... Ah, rechts van me. Ah. Maar heel vaak kan je er gewoon ook niks aan doen als je killstuurd wordt. Want iedereen wil de kills hebben. Iedereen wil de punten hebben. En ik killstuur vaak heel veel mensen. En dan nak ik dus eigenlijk hun kills. En ze doen gewoon hetzelfde natuurlijk ook weer bij mij terug. Dus op die manier wisselen we elkaar eigenlijk mooi af. Hier zit er nog één of niet? Hij zit hier beneden of boven? Boven. Beneden. Ik moest even zoeken hoor. Ik moest even zoeken waar ze nou precies zaten. Gaan ze lopen of gaan ze weer campen? Campen zo te zien. Oh, je bent wel keihard geraakt, vriend. Dat weet je zelf ook, denk ik. Ik heb mijn Tempest weer ready staan. Oh, die was raak. Wow, yo! Holy shit, waar kom jij vandaan, vriend? Get wrecked. Get wrecked. Oh, mijn Talon heeft hem, mijn Talon heeft. Ik kon net niet op tijd schieten voor die enemy. Eigenlijk had ik die tweede vent die ik raak schoot, had ik eigenlijk niet hoeven te killen. Puur gewoon omdat mijn Tempest hem hoe dan ook wel zou pakken. Maar ik dacht, ja weet je, ik schiet gewoon op hem. Ik heb toch nog kogels in mijn Tempest zitten, dus waarom... waarom zou ik hem niet gewoon in één keer afknallen? Dus vandaar. Oh, lekker teammate. Lekker jongen. Let's go man. 43-7. Met eigenlijk de Talon die wat kills heeft gemaakt. De MR6 die de meeste kills heeft gemaakt. Maar de Tempest die echt gewoon ook beest is gegaan eerste klas. Dus dat was een mooi potje. En wat we gaan doen, is we spelen ook gewoon... Potje 2 gaan we nog een keer. We staan nu aan de andere kant van Nuketown. Want ja, als je op Nuketown kan stemmen, dan stemt natuurlijk ook iedereen op Nuketown. En wat ik even heb gedaan is, ik heb mijn silencer heb ik verwisseld naar Long Barrel.
Want wat je natuurlijk met de silencer hebt, is dat je een beetje range in jouw wapen verliest. Dus op de lange afstanden moet je dan meer kogels raak schieten om de enemy nog te kunnen killen. En dat vind ik nou net niet echt heel erg fijn. Dus vandaar dat ik eventjes long barrel erop heb gezet. Want met long barrel krijg je natuurlijk weer extra range. Dus dan kan je weer minder kogels schieten om de enemies op lange afstanden te killen. Dus vandaar dat ik eventjes op die manier heb aangepast. En we gaan nu proberen raak te schieten. Dat hebben wij wel nodig namelijk. Oh, get wrecked, ouwe. Get fucking owned. Oh, jammer. Het is altijd lastig als twee mensen echt keihard op je kogels schieten. Om ze dan nog alle twee te kunnen killen met zo'n pistooltje. Want de pistooltjes zijn er ook natuurlijk niet voor gemaakt om te doen wat ik nu ermee aan het doen ben. Ze zijn er meer voor gemaakt om op het moment dat je een enemy bijvoorbeeld bijna dood hebt, maar je moet reloaden. Om hem dan nog eventjes af te maken. Maar om er zo mee rond te rennen is zo'n pistooltje niet voor gemaakt. Maar het is natuurlijk wel lachen om te doen. En om te proberen. Plus je krijgt er een snelle triggerfinger door. Triggerfinger, dat is ja, eigenlijk hoe snel je kan schieten met zo'n semi-automaat. Die was scheef. Zo'n semi-automaats wapentje. Die andere zal waarschijnlijk ook doodgaan. Ja, die ernaast staat. Dankjewel. Een soldier aan die temps. Iedereen die ernaast staat, in die stroom natuurlijk. Die gaat ook nog eens dood. Dus dat maakt die temps altijd zo chill om te gebruiken, joh. Je kan er echt dikke multikills mee krijgen. Terwijl je er eigenlijk maar één iemand mee hebt geraakt. Oké, die is ook dood. Spannen allemaal nog steeds voor meneer. Spannen ook in het midden. Oh, teammate gaat beest! Sowieso, die heeft de killchain. Dat kan niet anders. Die teammate ging echt beest, jongen. Met zijn purifier. Maar wij gaan ook bezig met de pistool. Lekker Talon. Ik heb weer een nieuwe Talon. Hoppatee, nieuwe hater. Hoppatee, inroepen die shit. Ik heb er niks aan om het te bewaren. Helemaal niet in het webspotje. Dat gaat zo snel voorbij. Oh my god, nu heb ik ze wel allemaal. Holy shit, die was lekker. Oh, Talon kill stiel me. Dat is wel altijd irritant die Talon. Want als die Talon een kill maakt, krijg je maar 25 punten. Als jij zelf een kill maakt, krijg je natuurlijk 100. Dus als die Talon je op die manier kill stielt, kan dat best wel. Ah, ik moest reloaden! Irritant zijn. En daar schiet hij net weer niet, hè? Daar had je nou net wel moeten schieten, talentje van me. Holy shit. Oh, jammer dat die misging. Maar die niet. Die wel. Kut. Oh, ik heb hem nog. Zit er nog één naast me, hier links. Ah! Mijn team heeft gewoon reps gehaald, jongen. Oh, we zijn die enemies aan het Oniro. Holy knetter, ouwe. Oh, lekker hoor. Lekker hoor. Dit was een heerlijk potje, jongen. Holy shit. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video, mensen. Als je hebt genoten, ram natuurlijk zo'n kaart op like. We hebben gewoon lekker twee potjes gespeeld met de MR6. En natuurlijk de Tempest, wat een base specialist is gewoon om te gebruiken. Je moet wel opletten. Als je met de Tempest schiet, heeft hij eerst natuurlijk wat tijd nodig om op te laden. En dan pas komt de kogel eruit. Maar als de kogel er eenmaal uitkomt, dan pak je die persoon keihard. Dus mocht je hebben genoten van deze video, ram natuurlijk zo'n kaart op like. Geniet van je zaterdag, geniet van je zondag, geniet van elke dag. En dan zeg ik, thanks for watching. En tot de volgende keer. Bye bye, mensen.